Dit is het programma Derch de Bibel van Zilverne Magie met de stem van prediker Elmer Arema. De Bibeltekst voor dit programma is Efeesa Kapital 6, vers 10 durch 12. In het programma leren we besonders van ons verhältnis met onze meesters en we sagen dat we zullen zo dienen als wanneer we God dienen. Vandaar waar we leren van den geistlichen Krieg, wat we als Christen je te kämpfen haben. Wir wollen sein, dat Gott uns hilft, dat die Scherge geeft hem je in de zin te ziegen, wat immer dat mocht zijn. Ik lade je nu weer aan dit programma te horen, om te zijn wat de Bibel ons leert van den Krieg, wo we banen zijn en wo we kunnen sicher zijn. Herr, ik dank je wel voor din woord en bid dat u dat mocht richtig zijn te alle te horen. Amen. Hier is met u prediker Elmer Arema. We komen vandaag naar de wichtige vers in Efeesa dat 6e kapitel, de 10e bij 12e vers. Hier wordt de apostel Paulus van den geestelijke strijd reden, den we gaan vermatten. Daar zijn mensen die niet leven dat door een zoten is, oder dat er deze geesten ram aan zijn in deze wereld. Deze vers leidt dat zeer klaar uit dat er geestelijke vrienden zijn, en dat we ons van den bewaren matten. Dit kapitel wordt een soort vertalen woord van Christjescher, de Heer ons gegeven heeft en hoe we dat brukken zullen. Mensen kennen veel zeggen van hoe heilig ze denken dat ze zijn, maar wanneer ze niet in God zijn weg dag voor dag wandelen, dan heeft het Christentum niet veel weet. We zijn met Christus ten hoge steed opgehoven, en we moeten zo leven als dat voor zo'n heilige passend is. Dat is niet genoeg dat we de christelijke waarheid im kop hebben. Dat moet ook in dat hart en in ons leven zijn. Dat is niet genoeg dat een mens de christelijke spraak reden kan. Hij moet ook God zijn gerechtigheid en zijn hart en leven hebben. En dat komt bloos door den geloven en dem Herr Jezus. Zoten wordt niet veel tijd verbroken aan zonen die aan al dienen en zijn geloven zijn. Hij wordt aan zonen werken die naar dat evangelium hartje, en zonen die al bekeerd zijn. Zoten zijn ziel is dat hij zonen terughouden kan, die naar dat evangelium forschen en dat heren, zodat zij Christus niet aannemen worden, dat zijn ziel. In 2 Korinther 4, eerste 4 vers lezen we dit. Daarom, en dem dat we des dienst ha, zoals ons genood is gegeven worden, waar we niet moedloos, aber ha de schandhoofdje dingen afgezegd, die verstoken werden, en wandelen niet in hingelast, en veredelen ook niet God zijn woord, aber durch de openbaring van de waarheid, ver God beroept we ons op alle mensen gewässer. Aber wanneer ons evangelium verstoken is dat verstoken en den die verloren zijn, en wem die God over deze wereld gedanken blind gemaakt heeft, dat niet met eenmaal dat klaar het licht van evangelium van Christus, zijn herrlichheid, die een afbeeld is van God, en aan en en schijnen zal. Hoe kan een mens dan van zo'n zoten loskomen? Hier zijn 2 schriftsteden die ons helpen daarmee. Dat eerste is in 2 Korinther 3, 15 en 16. Aber bij des dag, wanneer Moses geleest wordt, ligt dat schleier op hart. Aber wanneer hart zich nom Herr bekeert, dan is dat schleier weggenomen. En dat andere is dan in Römer dat 10e kapitel, 9e en 10e vers. Wils wanneer du met dien moel dem Herr Jezus bekennst, en in dien hart geleefst, dat God aan van dood heeft afgewekt, worst du selig. Dan met dat hart geleeft man te gerechtigheid, en met de moel bekent man te zaligheid. Wanneer du niet bekeerd bist, dan bist du onder zoten zijn macht. Du kannst davon loskomen wanneer du in dien hart aan Jezus Christus leven worst, dat hij alleen dien heiland is, dan kannst du selig worden. Dat meent niet dat die zoten die toch laten wordt, maar dan worst du dem Herr immer met die hebben. Hij is veel machtiger als die zoten, en hij heeft den strijd even aan al gewonnen. En Christus kannst du jeden zoten en die zin kämpfen en gewinnen.
Ik heb gezegd dat dit Efeeserbrief kan vergelijkt worden met de geschichte van Jozua en het Oude Testament. Als de Israëlieten en er land innemen, moesten ze kriegen, zodat ze dat land innemen kunnen en daar binnen wonen kunnen. Dit kan niet vergelijkt worden met de tijd wanneer we naar hemel komen worden. Im hemel, waar we geen strijd hebben. Dat kan aber vergelijkt worden met ons christelijk leven hier op deze aarde. We hebben ook vriend over den we gewinnen moeten. De eerste vriend den Jozua had, was Jericho. De stad had hoge wegen. Dat zei te Jozua, dat de Israëlieten zullen iedere dag voor 6 dagen bloos eenmaal ram de stad gaan. Dan den 7e dag zullen ze 7 maal ram de stad gaan, en dan zullen ze schreeuwen en de trompeten blozen. Dat is het krijg wat ze deden. De wegen ram de stad vallen dool en de Israëlieten hadden over de stad gewonnen. De Israëlieten geloofden God en deden krijg wat God zei, ze doen zullen. Ze hadden derch den geloven gewonnen. De stad Jericho kan met de welt vergelijkt worden. We kunnen niet met onze eigen macht tegen de welt strijden. Die is veel te sterk en hingelastig voor ons. Zoten is de God over deze welt. En daar is bloos één weg dat we over de welt gewinnen kunnen. En dat is derch den geloven. In 1 Johannes 5, 2 tot 4 vers, is dit van ons beschreven. En dit zal je weten dat we God zijn dingen lief hebben, wanneer we God lief hebben en zijn geboten houden. Dit is de Gottes leven, dat we zijn geboten houden en zijn geboten zijn niet naar last. Dan wat immer van God geboren is, heeft gewonnen over de welt. En dit is de zieg, die over de welt gewonnen heeft, ons geloven. We hebben al gezien wat in de welt is, de oergelast, de vleeselast en dat stolte leven. We zullen de welt niet lief hebben, dan de welt verjeet. Maar zonen die in God leven, worden eeuwig blijven. De geloven is wat over de welt gewinnen kan. De nächste stad weer Ai, aber die weer veel kleiner als Jericho. De mannen die naar Ai gingen dat uit te forschen, zeiden dat niet al die soldaten brugten doorheen gaan. Zij leefden dat zij dat ohne schwierigheden nemen kunnen. Jozua harkt dooraan en de noodval weer dat de Israëlieten moesten van de veen wegrennen. Zij hadden den strijd verloren. Jozua dacht God had aan verloren. Aber God zei dat er zinde weer in Israël. En Achan had wat van de stad Jericho genomen, dat hem niet ongeheerd. Als die zind abgeriemd weer, kunnen ze den gewenst worden hebben. Dit kan vergelijkt worden met ons vriend de vleeselast. Dat vlees dat tegen den geest strijden, en de geest tegen dat vlees strijden. In Galater 5, 16 tot 18 staat het geschreven, nu zei ik, wandelt in geest, dan word je dat niet doen wat de vleeselast verlangt. Dan dat vlees dat tegen dem geest iveren, en de geest tegen dat vlees. Dan deze zijn zich ene dem andere tegen even. Dat je dat niet met eenmaal doen dat je willen. Maar wanneer je van dem heilige geest geleid worden, dan zei je niet meer on je dat je zat. Jozua deed wat hij dacht reicht weer als hij naar Ai ging, maar hij vroeg dem Herre niet, hoe hij dat doen zal. Wanneer we zo doen willen als we willen, dan worden we niet gewinnen. Zo kunnen we niet even dat vlees den gewenst hebben. We moeten im geest wandelen. Dan worden we niet doen wat dat vlees doen wil. Dan weer door de lied van Gibeon, met den Jozua handelen moest. Zij kwamen naar Jozua met verbrokte kleider, en zeiden dat zij van wijd afgekomen waren, logen en ver, en willen een bond maken met Jozua. Zij hadden gehoord hoeveel God voor aan gedaan had. Maar de lied van Gibeon beschummelde Jozua en de andere leider. Zij maken een bond met aan, en aan een paar dagen nadem vangen zij uit dat hij dichtbij aanwoonde. De schrift zegt dat Jozua vroeg dem Herr niet wegen de lied van Gibeon. Deze geschichte kan vergelijkt worden met hoe de duivel ons proeft te beschummelen en te verleiden. Jezus zei dat de duivel een leugenaar is en een merder van aanvang is geweest.
We hebben al gezien dat hij zich zo als een lichtengel verstellen kan. Hij wordt mensen niet bekend maken met wie hij werkelijk is. Wanneer we nou aan oder zijn dienen haar geworden, dan worden we van God zijn weggeleid worden. We had geen macht en onszelfs tegen dem Bibel te stonen, aber in dem Herr, tja we even aan gewinnen. Hier is wat Jacobus en Petrus daarvan te zeggen hebben. Is Jacobus 4, 6 en 7 vers. Aber hij heeft de ratere genood. Daarom zegt hij, God stelt zich de stolte jegen aan. Aber de demetje heeft hij genood. Daarom ziet God ongedaan, aber stelt junt jegen dem Dievel, dan wordt hij van junt wegrennen. En dan 1 Petrus 5, 6 tot 9 vers. Daarom demietigt junt onje God zijn gewaltige hand, dat hij junt te rechte tijd naar hecht hebben kan. Schmied al jullie zorg op aan, wils aan maakt dat een onderscheid, wo junt dat geht. Ziet nichter, ziet wakker. Wils junt vindt de dievel, zoals een brallende lijf, randrammen zie ik wem hij te rieten kan. Dem moet je wader stonen, vast am geloven. Wils je weten dat jullie brede en een belt, dat zelfs je lieden derch kunnen matten. Also moet we dem dievel am geloven wader stonen. Aber wo wordt dat gedaan? Paulus wordt ons dan met helpen hier in Efeesa, het 6 kapitel, 10 tot 12 vers. Voor dat everige wordt sterk in Herr en in de kracht van zijn macht. Leicht junt dat ganze Christje scher van God ab, zodat je stonen kennen tegen dem dievel zijn lasten. Dan ons kampf is niet tegen bloed en vlees, aber tegen Herrscher. Jegen gewoltje, jegen de duisternis welt harsche, jegen de beze jeste en de hemels welte. En anselfs waar we niemals jegen dem dievel gewinnen. Dat is waarom de Herr ons zijn Christus gegeven heeft, zodat we jegen dem dievel stonen kennen. Je wisse mensen maken spot en spoets van dievel, aber zij weten niet hoe bees en hoe sterk hij is. Alleen kan kennen, jegen am stonen. En veel mensen taub kennen ook niet. Bloos in dem Herr zijn macht en kracht, tja we even aan gewinnen. Die zoten wel niet van Christus en zijn bloed heren, dan doorderch is hij te niets gebracht. Der Christus zijn doten abstonen, is zoten zijn kracht weggenomen. Dat is wat de Hebreeën schrijver zegt, in Hebreeën het 2 kapitel, 14 en 15 vers. Wils nu de tjenge aan vlees en bloed aandeel ha, neem hij, door hij Christus, ook aandeel aan datzelfde, zodat hij derch den dood, dem vernichten kon, die de gewalt had over den dood, dat heet de dievel, en den losmaken, die derch angst voor den dood, levenslang verskloofd werden. Gott wird dich tragen, drum sei nicht verzagt. Treu ist der Hüter, der über dir wacht. Stark ist der Arm, der dein Leben gelenkt. Gott ist ein Gott, der die Seinen Gott wird dich tragen mit Händen solend. Hat dich lieb wie ein Vater sein Kind. Das steht im Glauben die Felsen so fest. Gott ist ein Gott, der uns nimmer Gott wird dich tragen, wenn einsam du gehst. Gott wird dich hören, wenn weinend du flehst. Glaub es, wie bang dir der Morgen auch graust. Gott ist ein Gott, dem man künftig
Gott wird dich tragen mit Händen so lind. Hat dich lieb wie ein Vater sein Kind. Das steht im Glauben wie Felsen so fest. Gott ist ein Gott, der uns nimmer verlässt. Gott wird dich tragen durch Tage der Not. Gott wird dir beistehen in Alter und Tod. Versteht das Wort, ob auch alles zerstört. Gott ist ein Gott, der in Ewigkeit bleibt. Gott wird dich tragen mit Händen so lind. Hat dich lieb wie ein Vater sein Kind. Das steht im Glauben wie Felsen so fest. Gott ist ein Gott, der uns nimmer verlässt. Wie zullen am Herr sterk zijn, wie zullen aan de kracht van zijn macht ons red maken, zodat we tegen dem Bibel stonen kennen. Zodat we ons niet op onze eigen kracht en irdische dingen verloten, heeft God ons zo'n gescher gegeven, dat ons jegen zoten bewahren wordt. Dat is bloos aan dem Herr, dat we sterk kennen zijn, die vind die zich jegen God en alles wat goed en recht is, gestalt ha, zijn jesliche vriend. Door wij een woord dat jesliche kracht nemen, even den te gewinnen. Dat is waarom ons jesliche gescher veelt. De Bibel en zijn engel ha allerhand geweer dat ze jegen ons brokken willen. De Bibel zegt ons hoe die Bibel arbeiden deed, en hoe we jegen am gewinnen kennen. Wanneer we Jezus Christus als heiland aangenomen ha, dan heeft God ons een nieuwe natuur gegeven, en we kunnen niet met onze oude natuur strijden. We moeten dem zo aanzien als wanneer die dood is. We moeten niet naar de oude natuur harken, en instead moeten we naar onze nieuwe natuur harken. Dat is de natuur die we van God gekregen hebben, als we wedergeboren worden. We hebben ook gezien dat we kunnen bloos over de wereld gewinnen, wanneer we in geloven wandelen. De duivel wordt ons niet teruglaten, wanneer we op Christus zijn navolger zijn. Hij wordt ons zo aanvallen, zodat hij ons ten vallen brengen kan, oder dat we zijn geworden. We moeten dem Herr dag voor dag volgen, zodat zo'n niet passeren wordt. Wanneer we vallen, dan moeten we niet opgeven. We kunnen dat bekennen, en de Herr wordt ons dat vergeven. Hij wordt ons opheven en vaststellen, wanneer we dat bekennen. Van zo'n vele moeten we dan leren, dat we niet alleen stonen kennen, dat moet immer in dem Herr zijn kracht gedaan worden. We moeten ook immer zeker maken, dat we dat kruisgescher aantrekken, iedere dag. Des geestliche strijd wordt van dem duivel en zijn engel en de hemelswelte aangereid. Dat is waar die zijn, en vandaar kampen zij tegen God en zijn navolger. Dit is aan den profeet Daniel dat 10e kapitel aangeschreven. Daar wordt ons gezegd dat een engel een boodschap had voor Daniel van God. Maar als hij naar Daniel komen wil, weer door dem duivel zijn engel die am wederstonen deed, en wil am niet durch die hemelswelte komen laten. God zijn engel kreeg help, en zij moesten jegen zoten zijn engel kampen, zodat God zijn engel naar Daniel komen kon. Mensen worden vielleicht spot maken van zo'n leer, dat door een duivel is die veel engel heeft, die zijn dingen zijn. Zo'n mensen brokken niet met die beze geesten en die zin kampen.
dan die zijn al aan dem Dievel zijn zied. Aber zonen worden jij in God en zijn tjinger kämpfen, en worden proben God zijn woord te eeuwig schmieten. Als Jezus op deze eerd weer, deed hij veel mensen vrijmaken van de beze geesten. Dit hebben mensen zich niet bloos aangebeeld. Dit is werkelijk zo, vriend. Hier is een geschicht van zo'n zaak. Matthäus 8, 28-32. Als hij nou de andere ziet kwam, en de Gadarenische aan jegend, kwamen aan 2 mannen aan jegend die met beze geesten bezeten waren, en zich aan de laadje Jereven ophielden. Die waren zeer gefährlich, zodat keiner op den weg gaan kon. En die schreeuwen luid en zeiden, wat heb we met die te doen, du Gottes Zoon? Best u gekomen als verheer te kwelen? Nu weer door een grote herd zwien en naad eng of de grootste door. Dan prachen de beze geesten aan en zeiden, wanneer du ons uitdrieven des, dan schek ons en de herd zwienen nen. Hij zei te aan, goed. Dan kwamen zij eruit en voeren en de zwien en nen, en check, de ganze herd moracht over den afgrond en zeeën nen, en verzopen en dat water. De mannen ober werden geheeld. Mijn vriend, wanneer du niet bekeerd bist, dan bist du zoten zijn Sklov. Du wirst dort vielleicht nicht leven, aber an jeder Mensch ist entweder ein Gotteskind oder dem Dievel seine Sklov, een oder dat andere. De Dievel wordt zich niet zeer kämmeren met zonen die nog in ihre zin zijn, dan die je hier arm aan. Aber wanneer een mens dan een forse zal, wo hij niet het leven hebben kan, en wo hij van zijn zin loskomen kan, dan wordt hij zoten allerhand aan de mens zijn weg schmieten, zodat hij niet naar Christus komen wordt. Wanneer du zo'n mens best, dan moet du die bezinnen wat du doen worst. Du kannst zo blijven als du best en dem Herr Jezus afzeigen, aber wanneer du dat des, dan worst du die schließlich aan de halfvinger met dem Dievel. En dat meent ewiglich, vriend. Is dat wat du hast? Aber du kannst dat ook ändern. Wanneer du vandaag die vernemen worst, dat wilst de Herr die nu durch dat evangelium roepen deed, dat du arm worst, jo, zei. Hij wordt die van die zin raden, en over dem Dievel de kracht geven. Doe dat nu, verslanst dat niet langer. Zoals ik gezegd ha, de Dievel wordt zich niet veel over dem zinde kämmeren, but die zich nu God zijn weg draaien wordt. Dat is wanneer de strijd tussen zoten zijn beze geesten en dem Christ aanvangt. Hier moet we einmal behouden wat de Hebreeënbriefschrijver zegt, en Hebreeën 13:5, Jun levenswandel zal ohne jiet zijn en ziet tevreden met wat je ha. Wils God heeft gezegd, ik word junt op geen weg verloten, en op geen weg word ik junt verziemen. We kennen ons op dem Herr verloten, dat hij ons de kracht en wijsheid geven wordt, zodat zoten niet de eeuwige kriegen wordt. We kämpfen niet, je in Fleisch en Blut. We kennen onze werkelijke vriend niet met onze ogen zijne, oder met onze oren heren. Die zijn de beze geestliche vriend. Daar zijn Herrscher die over de weltliche nationen regeren. Daar zijn gewaltje, en dat meent dat ze veel macht hebben. Deze gewaltje zijn niet zo machtig als de Herr is, zoals we in Matthäus 8 gezien hebben, en zoals we in veel andere schriftsteden vingen. Zum Beispiel in 1 Johannes 4, de 4e vers, zegt Johannes dit, lichte kinderen, je zijn van God, en je hebt over den gewonnen, wils die aanjunt is grater als die in de wereld is. Is dat niet een wunderschöne vers? Wanneer du waarde geboren bist, dan woont de Heilige Geest in die, en hij is God. Also is hij veel grater als die in de wereld is, en dat is de Dievel en zijn engel. We brokken dem zoten niet verchten, dan zijn macht is van hem weggenomen, als Christus op een kruis voor onze zin sterven, dan war er opstond. Aber we moeten in Christus zijn kracht, je zoten stonen. Hij is machtig als we alleen zijn, aber hij moet van ons wegrennen, wanneer we jegen aan
en Christus zijn macht, en God zijn woord komen. Dus geestelijke strijd is ook tegen die duisternis welt heersen, tegen die beze geesten. Van die duisternis welt heeft God ons genoeg en zijn woord gezegd, dat we weten dat we ons wandel niet in zo'n welt willen ha. We brokken ons bloos denken, hoe dat met die mannen en Matthäus 8 weer. Zij kunnen niet met mensen wonen, zij moesten in laadje greven wonen. Een andere evangeliumschrijver zegt dat mensen kunnen die mannen niet in baanje, en zij kunnen aan het niet met tjeden aanbrengen. Zij broeken die tjeden in twee. Dat is hoe die duivel met zijn mensen handelt. Doch bedenkt hij wat Jezus doen kan. Met een woord van de Heer Jezus moesten die beze geesten uit die mannen eruit komen. Dat is ook dat rechte gebruik van God zijn woord, dat we van dem duivel zijn plan en zijn naad kunnen wegblijven, oder eruit komen. Wanneer dat geen licht is, dan kan die duisternis zeer donker zijn. Wanneer dat die geestelijke duisternis is, dan is dat nog veel dieper. Wanneer we in God zijn licht wandelen worden, dan bruk we niet in duisternis wandelen, zeg maar. We zijn in een geestelijke strijd, jo, en doorwegen moet we geestelijk reden zijn. Dat heeft ons dat alles reed gemaakt. Aber, we moeten dat geschär aantrekken, persoonlijk. Paulus wordt nog meer van dit te zeggen hebben. Mijn vriend, wem je heerst u aan? Wanneer du Jezus Christus niet aangenomen hast, dan best du zoten zijn skloof. Roep dem Herr Jezus aan, laat hem in dien leven en nen stier, en dan worst u ook van duivel loskomen kennen, en den je wenst ha even aan. Mocht de Heer junt zijn leven, zijn genade en zijn vergevenis wijzen. Mocht de Heer junt alle rijkelijk zegenen. Jezus weet, versprach ik zie, dat sterft hij aan zichzelf, en je weet en hij nu die, heeft die af van wie en best. Hij heeft ook niet veelt, hij dat geen schuld. Jezus staat van lied voor mij, met mij van zinden vrij.